Dit programma wordt mij mogelijk maken door het Fries Museum en de Museumvereniging. Als je maar op de goede plakken ziet, dan vind je de mooiste schatten in de Frieske boaien. En die schatten die liet ze hier dan weer zien in het Fries Museum. En al die schatten die ze hier net zien litten, nou, die vind ik dan wel weer. Hallo. Hallo. Miranda Werkman. Nelleke IJzenacher, welkom in het Fries Museum. Dank u wel. Stees, het is net zo dat je meer alleen nog maar zaken hebt die onder de groenbouw komen. Hè? Nee, dat klopt. We hebben heel veel collecties, van archeologie tot en met hedendaagse kunst, maar alles daartussen. Dus we hebben een verzetsmuseum, we hebben textiel, we hebben oude kunst. Maar de collectie archeologie en met name Terpfonds is wel een beetje de basis van het museum geweest. Dus we kunnen wel naar een van de mooiste topstukken gaan kijken. Ja, tuurlijk. Ja, graag. In het Fries Museum is van alles te zien. Net alleen een moderne kunst, maar vooral ook de Frieske cultuurgeschiedenis. Liek als het verneemde zwet van Grutte Pier. En wat te denken van deze mooie Rembrandt? Ja, die vies ik. We gaan nu kijken naar de fibula van Wijnaldum. Dat is een mantelspels, dus eigenlijk een sieraad die je op je mantel kon dragen. Ja. En deze is gevonden in de terp van Wijnaldum en hij komt uit ongeveer 600, 625 na Christus, dus uit de vroege middeleeuwen. Dat ze dat in die tijd al zo ingewikkeld en liets maatje kon. Ja, van kostbaar goud en van almandijn. Almandijn? Ja, dat is een soort halfedelsteen. En we weten inmiddels door onderzoek dat dit halfedelsteen uit India kwam. Dus in die tijd reikte het netwerk van de Friezen al wel ontzettend ver. En wat zou dat nou over degene die dit dan droeg? Wat voor persoon wie dat? Man, vrouw? Nou, het was waarschijnlijk een vrouw. Dat weten we niet zozeer van deze speld, maar wel van andere spelden van hetzelfde type. Die zijn vaak in vrouwengraven gevonden. Dus we weten dat vrouwen het vooral droegen. En dat moet echt een belangrijk iemand zijn geweest met een belangrijke positie. En ja, die zal zo'n speld gedragen hebben. En deze is een beetje kapot, omdat hij echt in stukken gevonden is. In 1953 het eerste stuk en de rest is stukje bij beetje met metaaldetectors en via onderzoek bij elkaar gevonden. En telkens als zo'n stukje kwam, was iedereen natuurlijk ook helemaal in rep en roer dat er weer een stukje bij komt. En het leukste is dat je ziet dat het almandijn niet zomaar erin zit, maar dat het in allerlei patronen dat is ligt. het rode, hè? Ja, dat is het rode. Dat zit in van die gouden cellen. En doordat er steeds een stukje bij is gekomen, kunnen we het patroon ook steeds beter zien. Dan zien we dat er allerlei beesten en maskers en figuren op staan. Prachtig om dat zo te zien, hè? Ja, hè? Maar waar ik nog heel benieuwd naar ben, dat ben je stille schatten. Ja, dat zijn natuurlijk de objecten die in het depot liggen en niet op zaal. Dus die kunnen we in het depot gaan bekijken. Zien we dat nog? Ja. Nou, hier bewaren wij nou onze stille schatten in het Collectiecentrum Friesland. Dat is een nieuw depot wat we samen hebben met 3 andere musea en Tresor. Best handig. Heel handig en heel duurzaam. Alles is klimatologisch helemaal juist ingesteld voor het bewaren van dit soort objecten. En dat is natuurlijk een prachtige manier om op een nieuwe en duurzame manier zo samen te werken. Dus als je de stille schatten wilt zien, dan moet je hier binnen zijn. Ja, daar kom ik voor. Oké. Dus. Nou, wat denk je dat dit is? Ja, dat moet ik daar eigenlijk vragen. Ik heb geen idee. Nee? Nee. Wat voor materiaal denk je dat het is? Ja, het lijkt wat ivoorachtig of zo. Klopt. Ja. Ja? Ja, het is een... Heb ik een punt? Ja, je hebt een punt, zeker. Je mag in het museum komen werken. Nee, dit is een narwaltand. Een tand van een narwal. Narwal? Wat is dat? Dat is een walvisachtige. Die leeft in het Arctische gebied. Dus bij Groenland in de buurt. En die heeft 2 tanden, waarvan 1 tand uitgroeit tot zo'n enorm ding. Ja. Als wapen of zo? Ja, het is eigenlijk echt een wapen. Het zit aan de voorkant van zijn hoofd en daarmee kan hij inderdaad een hoop ellende veroorzaken. Hoe komt hij in het Fries Museum? Nou, dat weten we niet precies, want het is een deel van de oude collecties. Dus we weten niet precies wanneer die is binnengekomen. Maar vroeger, met name in de 16e, 17e eeuw, werden dit soort tanden echt verzameld als een soort curiosum. En toen dacht men dat het de hoorn van een eenhoorn was. Oh ja, daar kan ik me wel wat bij voorstellen. Ja. Dus hiermee dacht iedereen, kijk, de eenhoorn bestaat. Maar inmiddels weten we dat het een narwal is. Ja. Maar dat is dus net zo? Dat is niet zo, nee, helaas. Qua lengtesoer die in het museum wel naast het zwet van Grutte Pier kennen. Ja, klopt. Maar hij past heel vaak niet in het verhaal van onze tentoonstelling. Omdat wij natuurlijk vaak verhaal vertellen over Friesland, over de Friese geschiedenis, kunst uit Friesland, et cetera. Wel in een groter perspectief. Maar daar valt de narwaltand vaak helaas buiten de boot. Maar hij is wel eens te zien geweest in een tentoonstelling een aantal jaar terug. En nu in ieder geval voor iedereen zichtbaar op nou tv. in elk geval zichtbaar. Precies.
Dit is onze nieuwste aanwinst. Een schilderij van Laurens Alma Tadema. Een Friese schilder. Ja, dit schilderij, Entrance of the Theatre. Dat is een Friese schilder, maar hij is vooral bekend in Engeland geworden. Hij kwam van Dronrijp, toch? Hij komt uit Dronrijp, ja, zeker. En heeft uiteindelijk de kunstacademie in Antwerpen gedaan, maar is toen voor de liefde naar Londen vertrokken. En daar heeft hij veel geschilderd en daar vielen zijn schilderijen heel erg in de smaak. Dus hij werd een groot commercieel succes. Waarom wie dat Engelse publiek dan fan van hem? Ja, hij was eigenlijk de eerste die dit soort historische scènes schilderde. En daar werd hij heel bekend en heel geliefd mee. Tot die tijd hadden we eigenlijk natuurlijk wel voorstellingen van hoe de oudheid eruit zag. Maar hij was de eerste die daar zo'n volledig beeld van maakte. Okay. Ja, en hij verzamelde daar ook objecten voor om die te bestuderen. Hij ging ook naar opgravingen toe en zo verzamelde hij heel veel kennis. En heeft hij dit beeld geschapen van de oudheid. En dat beeld dat kennen we eigenlijk nog steeds. Want heel veel Hollywood filmregisseurs hebben hun beeld van de oudheid eigenlijk te danken aan het werk van Alma Tadema. Dus grote Hollywoodfilms zoals Gladiator, die baseren hun decors van de Romeinse of de andere tijden op het werk van Alma Tadema. En die kleren, hè? Want dus hij samelde al je voorwerpen, die hij dat ik maar kleren om zo goed mogelijk schilderen te kennen? Nee, voor die kleding in die tijd was het heel lastig. Daar is veel van vergaan. Zij deed het vooral met andere objecten. Maar we hebben wel in het museum een hele mooie collectie textiel uit Friesland, uit verschillende tijden. Dus die kunnen we wel gaan bekijken, maar die ligt grotendeels in het depot. Ik heb hier een schat van textiel voor je. Jeetje, wat is dit nou weer? Ja, het is moeilijk te zien, maar het is een borst of een borstlap. Maar meestal heet het een borst. Hoe hield ze dat om of wat mag ik me daarbij voorstellen? Nou, het werd vastgespeld op het kostuum. Vrouwen hadden dan een keurslijf aan of een corset. En dat werd met rijgveters dichtgemaakt en vastgeregen. En daar werd dit overheen gelegd en vastgespeld. Dus het zat echt vastgespeld op dat keurslijf. En daar overheen ging dan weer een jas. En waar droeg dat dan? Ja, dat moet wel door iemand gedragen zijn die welgesteld was. Want het is zwarte zijde en zwarte zijde was vrij kostbaar. Zwart was heel moeilijk om te verven. Dus daarom weten we dat dit een kostbaar stuk is geweest. Ja, het is heel sierlijk eigenlijk, hè? Ja, klopt. Er zitten eigenlijk allemaal patronen op van planten en een beetje dierachtige motieven. En dat is helemaal opgeborduurd met koord en met zijde. Dus het is heel mooi gedecoreerd. Ja. En waarom lijkt dit nou in het collectiecentrum en net in het museum? Dit is echt heel kwetsbaar. Textiel is sowieso heel kwetsbaar. Dat kan heel slecht tegen licht. Het gaat natuurlijk verkleuren en degraderen door het licht. En met name die zwarte zijde is ontzettend kostbaar en kwetsbaar. Daarom is dit stuk meestal veilig opgeborgen in het depot. Nelleke, wat is dit? Ja, dit is een houten doopvont of misschien een wijwaterbak. Dat weten we niet helemaal zeker. Dus dan werd het gevuld met water en dan kon je dat gebruiken. Nu zal die wel lekker, maar destijds zal die waterdicht zijn geweest. We kennen natuurlijk doopvonten bijvoorbeeld van steen heel goed en ook wijwaterbakken. Maar deze is dan gemaakt van hout. En omdat dat maakt hem extra bijzonder. Dat maakt hem heel bijzonder. Ja, daar zijn er heel weinig van overgebleven. Meestal vergaat hout als het in de grond ook terechtkomt. Maar doordat deze in de terp bewaard is gebleven, luchtdicht, is deze dus bewaard gebleven. En is een hele bijzondere vondst. Maar dit is dan niet echt een hele oude? Ja, door de context denken we dat hij zo ongeveer 1200 is. Maar hij zou best ook nog ietsje ouder kunnen zijn. Waarom liet je deze net in het museum zien? Zou die dan ook nog vallen? Nou, dat niet direct. Hij heeft al eeuwen doorstaan. Maar het is wel een heel kwetsbaar object, omdat het van het hout is wat ook een beetje kan uitdrogen, zoals je ook kunt zien. Dus daarom is het beste om deze zoveel mogelijk in het depot te bewaren. En daarom laten we hem bijna nooit op zaal zien. Dus een echte schat. Echte stille schat. Ja. Vorige keer ben ik in het Keramiekmuseum het Prinsessenhof. Best sexy, al dat porselein. Dit programma waard mij mogelijk maken toch het Fries Museum en de Museumvereniging.